Ja, daar zijn we dan weer met een nieuwe NEC-update. De NEC-update met vooruitzicht de wedstrijd zaterdagavond om 9 uur thuis tegen Sparta. Een directe concurrent natuurlijk weer. En dan ook nog eens een keer daarna die halve finale op dinsdag in de beker uit bij Cambuur. En dan ook nog een keer uit Volendam. Kortom, een belangrijke week voor NEC. Een week waarin je wel goede zaken kan doen. En waarin je ook mooie dingen kan behalen. Alleen ik denk dat elke week belangrijk is in deze fase van een competitie. Maar dat in deze week iets meer te halen valt, dat is wel duidelijk, ja. Ja, nou gelijk zaterdag een concurrent natuurlijk, Sparta. Nou, daar heb ik al vaak gehoord. We willen nu laten zien dat we eigenlijk beter zijn dan dit soort ploegen. Dus dan is nu het uitgelezen moment. Ja, maar dat wil je elke week. En dat hebben we denk ik ook al verschillende malen bewezen. En dat willen we morgen ook. Alleen er zit niet zoveel tussen ons en Sparta. Letterlijk en figuurlijk gezien, denk ik. Dus het zal gewoon een gelijk opgaande wedstrijd worden. En uiteindelijk willen we graag winnen. Belangrijke week, denk ik. Voel je een beetje spanning voor deze week? Ja, gezonde spanning is er altijd. Als je zegt, halve finale beker, belangrijke thuiswedstrijd morgen. En jij ook weer lekker gewoon op niveau, want je speelt ook een goede pot tegen Ajax. Heb je even moeten wennen ook bij NEC? Ja, tuurlijk. Tuurlijk moet je wennen. Het is natuurlijk een andere club, andere team, andere spelers. Dus ja, het is wel wat aanpassen en ook een beetje je plekje vinden, denk ik. Natuurlijk ook goede concurrentie en uiteindelijk denk ik dat het nu wel goede kant op aan het gaan is. En dat ik gewoon steeds meer in mijn kracht kom te spelen ook. Dus daar ben ik wel blij mee. Ja. Ja, je plekje heb je wel gevonden nu, zeg maar. Zo voelt het wel, ja. Ja. Nou moet je de concurrentie weer aangaan wel met Lasse, ja. Want die was natuurlijk lange tijd wel weer geblesseerd. Wat breng jij meer? Wat breng ik meer? Nou ja, dat is natuurlijk, als ik voor mezelf spreek, dan denk ik dat ik wat dynamiek breng. Ja, kijk, Lasse is natuurlijk fantastisch spelen. Laten we dat buiten kijf houden. Maar ik denk dat ik misschien wat meer fitheid heb natuurlijk, omdat ik misschien wat jonger ben. En ik denk dat ik wat meer, of tenminste mijn dynamiek en mijn spel en mijn drang naar voren en mijn loopvermogen, dat ik dat wel kan toevoegen. Ja. Ja. Ja, kijkend naar de fitheid van de selectie, dan zien wij dat Ros nog apart traint. Nuitink wel weer meetraint met de ploeg. Kortom, kan hij dan spelen of wordt hij toch gespaard voor die halve finale in de beker? We moeten kijken. Bram heeft vanaf woensdag meegetraind. Eerst individueel en nu twee keer met de groep. Dus we moeten ook kijken hoe dat gegaan is. Uiteindelijk is hij gewoon morgen bij de selectie en dan gaan we kijken hoe we dat met hem gaan indelen. Nou, Ros die traint nog apart, die zal niet bij de selectie zitten. Heb je ergens anders nog pijntjes dan? Nee, Matthias is de enige die er niet bij is. En de rest is iedereen fit, dus dat is een goed begin. Ga je spelers sparen voor dinsdag? In principe niet. Er zal misschien één of twee jongens niet spelen. Maar dat heeft ook te maken met de keuzes die we daarin maken. Maar in principe gaan we gewoon eerst van Sparta winnen. Ja, en dan moesten wij even heel goed kijken op het veld. Want ik dacht van, hebben wij een nieuwe speler? Is er iets niet gecommuniceerd? En nog een keer kijken. Nee, het is Zoontje Hansen met een nieuw kapsel, inderdaad. Dat was even wennen voor ons, ook voor de trainer. Nee, dat is wel vaker. Dat is wel vaker het geval. Dus, je kijkt er niet meer van op. Kijk er niet meer van op. Ja, ik kijk er wel van op, maar ik weet wie het is. Dus hij ging volgens mij vanmiddag naar de kapper. Ja, je zei na afloop bij Ajax van we hebben laten zien dat dat een off-day is. Dat we gewoon weer op het niveau terug zitten. Hoe zit dat deze week in de ploeg? Nou ja, dat zit gewoon goed. Ik bedoel, uiteindelijk had die laatste wedstrijd tegen RKC ook te maken met wat frisheid in de ploeg, denk ik. En dat is een item wat achter ons ligt. En nu gaan we weer zo'n week aan en gaan we laten zien dat we het beter kunnen doen. Ja, toen zei je achteraf van ja, ik baal een beetje van dat soort week, vooral kort op elkaar. Hoe kijk je daar nu naar? Want ja, ook na dinsdag komt al gelijk weer die vrijdag. Ja, dat is precies hetzelfde als dat het toen was. Dus daar kunnen we eigenlijk niks aan doen. En we gaan, wat ik nu zeg, leren van de laatste keer. En we gaan het beter doen dan die week, zeg maar, die we al gehad hebben. En dat is de opdracht. Ja, behalve Ros zal iedereen dus morgen op de bank zitten en kunnen spelen. De vraag is alleen natuurlijk, gaat Rogier Meijer iedereen gebruiken of toch nog een paar spelers sparen? Ik verwacht dat Nuitink bijvoorbeeld toch niet gaat spelen. Wel op de bank zit, maar gespaard zal worden voor die wedstrijd. Die belangrijke wedstrijd dinsdag uit bij Cambuur. Maar eerst, morgenavond om 9 uur dus Sparta. Er kunnen 3 punten gepakt worden van een concurrent. Belangrijk natuurlijk in die strijd voor de play-off plek. Zaterdagavond 9 uur kun je er niet bij zijn. RN7 is er wel bij en je kunt natuurlijk live het verslag weer meeluisteren vanuit het stadion. En wij zijn er heel snel weer met een nieuwe update. Graag tot dan!